Er is veel onbegrip voor de uitspraken van sportarts Chris Goossens. Die raden af om in Antwerpen nog in open lucht te sporten, omdat dat op lange termijn heel schadelijk zou zijn voor de gezondheid. De Antwerpenaar mag en moet wel degelijk blijven sporten. Dat is de reactie van de meeste kenners. Je kan in deze stad niet meer gezond sporten. Er is veel te veel luchtvervuiling. Ik kan sport niet meer propageren in deze stad. Op zijn minst opmerkelijke uitspraken van sportarts Chris Goossens, die in openluchtsporten in Antwerpen ronduit afraadt. De meeste professoren, wetenschappers, onderzoekers en collega-dokters zijn het niet eens met de uitspraken. De ene vindt ze ronduit schandalig, de andere vindt ze tenminste ongenuanceerd. Ook de stad Antwerpen, die veel investeert in recreatief sporten, reageert verbaasd. Ik vind dat zeer bizar, omdat we hebben veel groene zones in de stad, veel water. Dus sporten in de stad is gezond. En binnensporten is volgens mij, maar ik ben geen medicus, ongezonder dan buitensporten. Peter Fischer is looptrainer bij een van de grote Antwerpse recreatieve loopclubs. Ook hij las vanochtend de uitspraken van de sportarts en is kwaad. Ik moet zeggen, als oprichter van een grote recreatieclub lopen en ook diverse wedstrijden organiseert in Antwerpen, vind ik het niet positief dat zo'n man zoiets durft zeggen. Je moet pakken, we hebben heel mooie parken ook in Antwerpen, waar heel veel wordt gesport en dan zegt zo'n man zoiets ineens. Bij mij blijft het altijd zo, sporten blijft gezond. Niemand die betwist dat luchtvervuiling ongezond is en ook tijdens het lopen schadelijk is. Onderzoeken wijzen echter uit dat die negatieve effecten niet opwegen tegen de positieve. Ik heb nog nooit geen klachten gehoord, ook niet, van andere mensen die bijvoorbeeld negatieve gezondheidsproblemen hadden van het lopen, in Antwerpen zelfs. Ik denk niet dat hij een poot heeft voor op te staan, in feite. In tegenstelling tot Chris Goossens raden de meeste sportartsen aan te blijven sporten in openlucht. Maar als het kan, niet naast een drukke weg.